De frikandel. En die man erbij in. De eerste is Jong Friesk. Oeh, dat wordt heel gevaarlijk dit. Ja. Oké, meer emotie dan op draaien, denk ik. Berenburg. Oeh. Fjouwen. Een frikandel. Ja, Ian. Zoekenballen. 4, ben ik er zo ver van. De laatste is SCRV. Ja, het waar. Perfect. Dit is helemaal perfect. Ja, mijn naam is Frank van der Pol. Ik ben 21 jaar oud en nou ja, misschien meer kennen van TikTok. Maar ik vond video's maken vroeger altijd al heel leuk. Dat begon met YouTube, maar dat is nooit wat worden. En toen had ik één keer een filmpje geplaatst op TikTok. En dat ging vrij viraal, dus ik dacht, ik pak hem gewoon terug. Ja, je komt toch uit Friesland en ik dacht, misschien kan ik dan hier in de buurt een bekend iemand worden. Dat ik dan een feestje ga of iets, dan is het altijd van, was er meer op foto? Ja, prima. Nou is het net de oudere jeugd, meer de jongere jeugd. Dus weet ik echt naartoe Kim. Ik had dus eerst zo'n lekker bakje chips. Maar deze chips... Binnen er überhaupt mensen die deze chips voor in eten? Wat vinden die vrienden en familie ervan dat ze allemaal TikToks maken? Ik hoop heel leuk. Ja, dat weet ik net. In het begin wie dat in de gekken van mij. Nou, nou wordt het steeds leuker, omdat het natuurlijk grutter en grutter wordt. En wat was het uiteindelijk bereiken met die video's? Dat meestal een plezier van had. En als iedereen ruilen mocht van lippen bij een oren TikToker, waar zou dat dan wezen? Nou, net per se een TikToker, maar ik zou een keer een duim met de bank zitten, is mij draai wel. Ja.